hadden thuis een viswinkel. We waren met z'n 7, 4 jongens en 1 meisje. Mijn zus is een paar jaar geleden overleden, helaas. Mijn ouders zijn ook allebei overleden. Ik heb een waanzinnige tijd gehad in een volkswijk in Eindhoven in Stratum. Prachtige jeugd. En ik kwam al heel vroeg met muziek in aanraking, omdat ik de muziek zocht. En je moet weten dat we praten nu, ik ben in 1940 geboren, december 1940. Toen ik 10 was, 1950, dat was 5 jaar na de oorlog. En er was niet zoveel. Op de radio was helemaal niet zoveel. Je had nog, dat waren nog de tijden van de Skymasters en Vara Dansorkest en Theo Ude Masman op de radio. En popmuziek hadden ze er nooit van gehoord. Er was ook nog de tijd van de Kilama Hawaiians en de Chico's met cowboyliedjes. Nou, met dat soort muziek groeide ik op, want ik zocht het ook op de radio. Ik vond bijvoorbeeld cowboyliedjes verschrikkelijk leuk. Dus ik begon al, toen ik 12, 13 was, ook cowboyliedjes zelf te maken. Op de prairie woont een man, rode haren, 2 pistolen, heel niet bang. Als een duivel kan die schieten, whisky binnen, gieten, poker spelen doet hij nu al met gemak. Rijden voor geen draad, maakt er niks uit. De bedoeling was dat ik zou gaan studeren. Mijn broers die gingen allemaal de vis in, zoals dat dan heet. Die gingen ook venten op de markt en die volgden de handelsavondschool. En de bedoeling was dat ik verder zou blijven studeren. Ik heb dan ook eerst de MULO gedaan, omdat ik veel te speels was voor de HBS. Daarna de HBS gedaan en afgemaakt. En ik wilde graag in de journalistiek. En daar moest je je HBS-diploma voor hebben. En uiteindelijk ben ik na mijn HBS ook naar het Eindhovens Dagblad gegaan. En daar ben ik 3 jaar geweest en heb ik mijn brevet, mijn journalistieke brevet zou je kunnen zeggen, gehaald. Maar toen jij op die redactie zat van die krant, had je toen al wel dat stemmetje in je achterhoofd van, het is allemaal leuk, die journalistiek, maar ik wil toch eigenlijk de muziek in? Nou, dat was ook niet zo moeilijk, want ik heb mijn eerste plaat, dus dat was Kom van de dak af, gemaakt in de eindexamenklas HBS. Op een gegeven moment hadden we de definitieve band bij elkaar. En we waren aan het spelen in Eindhoven in een paar tentjes. Dus op een gegeven moment ging een vriend van ons, Toon Wagemans, die ging een paar platenmaatschappijen af en met een bandje. Die kreeg toen van EMI te horen van, nou laat dat bandje dan maar eens langskomen. En wij zouden de hele stad is gek en dol doen en Jenny.
Net een paar dagen tevoren, ik was altijd bezig met liedjes aan het maken. Had ik een liedje geschreven, er viel weinig aan te schrijven, want het is een heel simpel liedje. En dat heet ik noemde het Kom van het dak af. Was ook niet zo moeilijk, want die regel die komt ongeveer 654 keer voor in dat liedje. Maar daar wist de band niks van. Wij in de trein van Eindhoven naar Heemstede. Dat duurde de hele tijd. Dus op een gegeven moment zei ik tegen die boys, ik heb nog een liedje gemaakt. Ze zei, nou, laat maar horen. Dus ik speel Kom van het dak af voor, met wat toch de gitaren bij ons. Het waren semi-akoestische, of was het nou helemaal elektrisch, dat weet ik niet meer. Maar ja, je kon, als je iedereen zijn mond hield, en dan kon je toch wel horen hoe het ging. Dus toen we in Heemstede aankwamen, zeiden ze, nou ja, laat maar horen. Ze dachten van, nou, 2 liedjes. Ik zei, ik heb nog een liedje. Nou ja, als we toch bezig zijn. Dus ik nam het even nog door met die jongens, voor het echies, met de elektrische gitaar erbij en dingen. En ik kan me herinneren nog wel dat het nog redelijk snel hebben we dat opgenomen. We hebben 3 liedjes toen opgenomen in een paar uur tijd. Maar uiteindelijk werd het dan in Nederland en in België een ongelooflijke hit. In januari kwam de plaat uit, februari geloof ik, en ik deed pas in mei eindexamen. Ik kon ook niet elk weekend zomaar de bühne op, want ja, het hele land en in België ook, die wilden de band boeken. En, maar dat ging niet. Ik wilde die school afmaken, want anders moest ik nog een jaar of nog 2 jaar rond blijven hangen daar. Nou, dat wilde ik dus niet. Dus, maar toen het eenmaal... Toen van school af was, toen ik eindexamen had gehaald, toen hebben we ongelooflijk veel optredens gedaan. Dan is er dus wel een en ander veranderd. Van het moment dat je uit de trein komt met je trommels en je gitaren. Een tijdje later ga je wel in een gehuurd Volkswagen busje heel Nederland door. Maar moet je je voorstellen, dat busje was, op een gegeven moment werd de versterkers groter. Dat busje was helemaal volgestouwd met spullen daarachter. En we waren met z'n 5. 1,5, 2 jaar later met z'n 6. Komt er een saxofonist bij. Dat was niet zoveel ruimte. En als je zo'n lange reis moest maken en op de terugweg was het doodmoe. Dat was tussen de versterkers en tussen het plafond van het busje was er zo'n ruimte.
En daar paste ik precies in. Daar ging ik dan liggen. Maar je moet je toch niet voorstellen dat er iets was gebeurd onderweg. Dan zit je helemaal klem. Dan moet je helemaal niet voorstellen dat hij in het water rijdt. Want je komt die jongens die op de bank zaten, die konden dan nog... Ik had natuurlijk nooit één schijn van kans meer gehad. En ik reed dus 's avonds, 's nachts altijd. En ik lag daar tussen die versterkers en het plafond. En dan kon ik nog een beetje slapen, want dan lag je tenminste. Maar dat was natuurlijk levensgevaarlijk. Overal gespeeld, alle uithoeken van Nederland gezien. En België. En België. Dus het ging helemaal los toen. Legde dat ook meteen weer een druk om met een goede opvolger voor Kom van het Dak af te komen? Je moet je voorstellen, er was geen kritiek.
Platenmaatschappijen waren nog maar zo kort aan de gang. Die industrie die was nog eigenlijk die was nog redelijk jong. Met gevolg dat daar mensen werkten die eigenlijk geen affiniteit hadden met popmuziek. Want toen wij met Kom van Dak af en zo begonnen, dat was eigenlijk het begin van echte popmuziek. Dus er waren geen mensen die een affiniteit daarmee hadden. Die hadden er ook geen geschiedenis mee. Met gevolg, alle liedjes die ik schreef, vonden ze bij de platenmaatschappij geweldig. Maar dat kan natuurlijk niet. Er zat natuurlijk een hele hoop raar. Ik heb titels van, ik heb geen Jip Jip op mijn lip. En Hasta la Vista. En maar van die rare titels. Dat is ook de reden geweest waarom het redelijk snel weer afgelopen was. Dus na een paar jaar. Er werd niet zorgvuldig mee omgegaan. We brachten soms 3 singles in een jaar uit. Want de platenmaatschappij wilde dat. Die waren ook gewend van een carrière van een artiest duurt niet langer dan 3 jaar. En dan moeten we het wel allemaal binnen hebben. Een carrièreplanning, daar werd niet eens aan gedacht. Ik zat net te Bacardi Cola aan de bar, toen zag ik haar komen. En ik viel van mijn stoel, want de bliksem sloeg in bij mij. Ik zei adios tegen mijn vrienden, heb alles met haar doorgenomen. Wat onze mama's hadden verteld over de bloemetje in de bij. En dan komt die jongens, oh oh oh. Een blonde. Yeah! In Benito aan de Middellandse Zee. Olé, oh oh oh. Angeline, hier is ze, een blonde seksmachine. Je ziet de man dan, tel dan niet meer mee. Heet je Angeline, zo, en iedereen, oeh, oeh, oeh. Olé. Ging een hartje voor mij open. En nog wat meer, want de hitte was enorm. We gingen naar haar kamer, want daar zou het koeler wezen. De airconditioning is oké. En daar ging ze mee door. Oh, oh, oh. Aan de Middellandse Zee. Olé, oh, oh, oh. Angeline, mijn blonde seksmachine. Je ziet de man al, tel me al niet meer mee. En iedereen, oeh, oeh, oeh. Olé. Waar je heen mag gaan, amigos. En naar Spanje of het Lago Maggiore. En Angelina blijft nooit trouw, oh vergeet het maar. Ik was snel door al mijn pesetas. Toen heb ik haar weer verloren aan een lelijke vent uit Rome. Maar in een dure Jaguar. En om het nooit meer af te leren. Oh, oh, oh. Oh, yeah. En Benito aan de Middellandse Zee. Olé, oh, oh, oh. Angeline, mijn blonde seksmachine. Brigitte Bardot, tel dan niet meer mee. En iedereen, oeh, oeh, oeh. Olé, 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 olé.
De tweede single was Laat Me Los. Dat was eigenlijk een soort, werd een behoorlijk grote hit, maar was eigenlijk een soort plagiaat van Kom van het dak af. Zelfde ritme, zelfde stramien. De derde single werd Marijke. En dat was een liedje, die Marijke bestaat ook echt, bestaat nog steeds. Dat was Marijke Govers. Daar was ik verliefd op, maar ik ben nooit dichter dan 2 meter bij haar gekomen. En die woonde in de buurt van het gemeentelijk lyceum, de HBS waar ik zat. En ik zong dat, dan maakte ik een liedje, want dat had ik snel. Als ik dat ergens, dan maakte ik daar een liedje over. Dus, oh Marijke, ik ben zo alleen. Tenminste, zo schreef ik het op. Maar ik zong, oh Marijke, ik ben zo alleen. Waarom ging je heen? En ik hou van jou, blijf je trouwen. Dat toen het op de radio kwam, dat mijn zus zei, wat hoor ik nou? En ik zei, ja, een nieuwe plaat. Wat afschuwelijk. Ik zei, wat is afschuwelijk? Jouwe, mijne, trouwe. Ze zei, kan je niet normaal Nederlands zingen? En ik realiseerde, maar daar heb ik niet eens over nagedacht. Dat ging vanzelf zo. Dat was het gevoel, ik moet daar zo verbindend zingen. Net zoals, ik zing ook niet Kom van het dak. Komen van, dat liep beter. Weet je wel, dat ging vanzelf. Dus dat is eigenlijk een van de hele weinige liedjes van vroeger waarbij ik niet echt origineel wilde zijn. Dat zingen was dan een beetje vreemd. Maar voor de rest bestaat die tekst uit alle clichés die je maar kan bedenken. Oh Marijke, en in mijn dromen zie ik jou weer bij me komen. Oh Marijke, ik ben zo alleen. Yeah, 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 waarom ben je van mij weggegaan? Waarom heb je mij dit aangedaan? Waarom heb je mij dit aangedaan? Yeah. Oh Marijke, ik hou van jou. Oh Marijke, ik blijf je trouwen. Oh Marijke, kom weer gauw bij mij. Oh yeah. Yeah, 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 waarom ben je van mij weggegaan? Oh yeah, waarom heb je mij dit aangedaan? Oh Marijke, kom nou. Oh Marijke, en in mijn dromen zie ik jou weer bij me komen. Oh Marijke, ik ben zo alleen. Kom nou. Hey, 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 hey. Oh Marijke, ik ben zo alleen. Maar je praat nu een beetje over Marijke alsof je niet echt heel trots bent op dat liedje. Ja. Dat wel. Ik ben op al mijn liedjes trots. Ik heb een hekel aan artiesten die zich afzetten tegen hun successen. Omdat ik vind, ik heb heel vaak natuurlijk in mijn leven gehoord, komt van het dak af niet je neus uit. Dan zeg ik, mijn neus uit? Ik bedoel, dat kom van het dak af is fantastisch voor mij geweest. Daar is het mee begonnen. Nog steeds, als ik op een bühne sta en ik hoef alleen maar hey, en kom van, en dan kan ik, voor de rest kan ik aan de bar een biertje drinken, want de rest doet de zaal wel bij wijze van spreken. Je zou maar zo'n liedje hebben. Dat is maar heel weinig artiesten vergund die zo'n song hebben. En de Angeline is ook, maar in mindere mate, ook zo'n soort song. Je wordt ouder, papa is eigenlijk ook een soort cultsong geworden voor mensen die ouder worden.
En ik ben er altijd trots op geweest. Ik heb wel, toen mijn zoon zei van je moet hem opnieuw uitbrengen, jip jip op mijn lip en drink er een van mij en dat soort dingen. En ik bijt mijn nagels af al dagenlang. Ik ben er nog steeds trots op, alleen ik moet er niet aan denken dat ik dat nou opnieuw ga uitbrengen. Ik denk dat ik daar, of het moet als een soort nostalgie-achtig iets, in een soort verpakking zijn. Maar ik zal me er nooit tegen afzetten, omdat ik vind dat alles heeft een reden gehad. Liedjes die ik ook voor anderen heb geschreven. Want hoe is dat op een gegeven moment ontstaan? Dat je voor andere mensen ging schrijven? Want je zei, ik schreef zo'n beetje dag en nacht. Ja, toen ik bij Fonogram ging werken... ik zat bij de krant. En het is eigenlijk zuiver toeval dat ik producer ben geworden. Omdat de platenmaatschappij waarbij ik toen zat, Fonogram... dat is dan nu Universal, dat is dan wel weer anders geworden... dat was de bedoeling dat ik eerst een paar jaar mee zou lopen en dan pas eigen productie zou doen. En in die tijd
was er een vrouwelijke producer, dat heette toen programmaleidster. Producerwoord bestond nog niet in Nederland. En die had een paar artiesten en die kreeg teksten opgestuurd van een mevrouw Hannie Meijer. En Hannie Meijer was getrouwd met meneer Ritmeester in Eindhoven. Die hadden een zoon, dat had toen nog niks mee. Dat was Frits Ritmeester. Later is hij wereldberoemd geworden in Nederland als discjockey Frits Spits. Maar zijn moeder, Hannie Meijer, dat was haar meisjesnaam, die schreef teksten en die stuurde ze naar Rine Geveke. En Hannie Meijer schreef goede teksten, alleen had ze absoluut geen idee van hoe je liedjes moest maken. Dus die schreef al die regels onder elkaar. Dus er zat geen refrein, niks. Dus Rine Geveke had geen idee wat ze daar nou mee aan moest. Die voelde ook wel aan van, er zit best iets goeds in, maar weet je wat? Peter Koelewijn loopt nou hier rond en ik had inmiddels al platen gemaakt en liedjes met mezelf. Die geef ik die teksten en die moet er maar zien dat hij er iets van bouwt. Dus ik heb toen, ik keek tegen die hele lap regels aan en toen ben ik aan het hakken en aan het schuiven en alle sterke dingen liet ik erin. Ik heb het voeteneinde van het bed tegen de verwarming aangezet, vind ik een wereldidee. En ik ben gelukkig zonder jou nu ik niet meer van je hou. Dat altijd. Maar ik maakte daar refreinen van en coupletten van. En ik heb de muziek toegeschreven en weer teruggegeven aan Rine Geveke. En die nam het op met Connie van der Bos. En daar werd het eerste B-kant van. De A-kant was Caprice Fini. Maar nota bene, Herman Stok die hoorde dat en die zei, dat moet je omdraaien die plaat. En toen werd Ik ben gelukkig zonder jou de A-kant. En dat werd in die tijd een hele grote hit. Utrecht, Amsterdam, rij ik op bij Vinkenveen. Niet meer dan één cavalier, hoe ver de afslag Schiphol, Amstelveen. Ik neem de bocht daarna te scherp. Er valt wat as op je rok en je kijkt naar mij. Ik zet de radio zacht, maar ik weet niets meer van alles wat ik net nog in mezelf zei. En denk jij dit moment hetzelfde? Maar om terug te gaan gingen wij te ver. Je geeft me vuur voor een nieuwe Caballero. En in de verte steekt een jet van Martine. Oh, wat hou ik van jou, denk ik in de hal. De hele wereld is daar waar wij tussen staan. En de stem zegt, we willen alle passagiers voor de taal 204 naar de uitgang gaan. Als ik God was, en die zilveren vogel vloog voor mij, samen met jou ver weg van mij. Als ik God was, als ik God was, dan plukte mijn hand hem uit de lucht en die bracht jou weer bij mij terug. Als ik God was, maar 10 kilometer hoog in je vliegmachine kun je mij al zou je willen niet eens meer zien. Nee, nee. Je zegt nog zacht, ik schrijf je wel als alles wat bezonken is. En ik knik alleen oké, maar weet dat ik je nu al veel te erg mis. Dan ga je door de pascontrole, je kijkt nog even om en je zwaait naar mij. Oh, ik glimlach, maar iets sterft in mij. Want ik weet ook, nou is het echt voorbij. Ik sta uit het raam van een restaurant en zie Schiphol in de nacht.
10 kilometer hoog in jouw vliegmachine. Kun je mij als zou je willen niet eens meer zien? Oh nee, oh nee. De snelweg Utrecht-Amsterdam rij ik af bij Vinkenveen. Er zijn een stuk of 3 clubs in Hilversum. En dan ga ik dan maar heen. Ik woonde toen ik bij Volendam zat, woonde ik een tijd op kamers in Amsterdam. In het huis van moeder Grunlo. Moeder Grunlo kwam uit Eindhoven. En Anneke zat op de Mulo, waar ik ook zat toen de tijd. Alleen ze zat 1 of 2 klassen lager. Dus ik zat op een gegeven moment op een terras in Amsterdam. Een biertje. En toen komt er een gozer naast me zitten. En die zei, jij bent Peter Koelewijn. Ik zei, ja, ik ben Peter Koelewijn. Hij zei, ik zing beter dan jij. Ik vond dat wel een leuke entree. Ik zei, nou ja, ik heb mezelf nooit zo'n geweldige zanger gevonden. Dus nou oké, dat kan best. Dus kom erbij zitten. Dus. En toen zei ik tegen die Ronnie, ik zei, ik heb misschien wel een liedje voor jou. Ik noemde het bandje Ronnie en de Ronnies. De Rockets waren de Ronnies. Dat waren gewoon, want dat was natuurlijk lag voor de hand, Katorrenband. Nou, dat noemden we dan de Ronnies. En op de andere kant namen we Boom Boom is Ho op. Een soort rock'n'roll nummer. Boom Boom is Ho. Dat weet ik veel. Dat had ik zelf geschreven. Ik bracht het uit en het werd een heel bescheiden hitje. Die plaat van Ronnie en de Ronnies. Niet zo lang daarna zit ik naar een film te kijken. En op de tv en ik zie een film die ging over een man die zwaar alcoholist was en elke avond delirium had. En dan zag hij de meest waanzinnige, enge dingen. Hij zag in zijn delirium allemaal slangen en storren uit de muren komen en over het plafond en in zijn bed krioelen. Die man, er waren nachtmerries enzovoort. Het was eigenlijk een verschrikkelijke enge film. En daar zat ik een paar dagen later aan te denken, en met mijn gitaar, en zo ontstond Beestjes. Toen zei ik tegen die Ronnie, die absoluut helemaal niet goed kon zingen, maar hij had wel wat. Ik zei, nou, we gaan het nog één keer proberen. Toen namen we Beestjes op. En dat werd toch een aardige hit. In België werd het een ongelooflijke grote hit. Die kwam in 1 klap op 2 binnen in België. Achter Why the Shade of Pale, want dat was, nou, Why the Shade of Pale, daar kon niemand aan voorbij in die tijd. Wat van waarde is weerloos. En al wat weerloos is zo fragiel. Ga met waardigheid om met die waarde. Want dat bepaalt de waarde van je ziel. Het zit hem zo vaak in de kleine dingen. Waardoor iemand groter worden kan. Het gaat dan niet om geld, iets mooiers is wat telt. Waardoor je opkijkt naar zo'n vrouw of man. Onze wereld is er eentje zonder grenzen. De flatscreen die ons elke brandhaard toont. En de ogen van een kind dat zijn ouders niet meer vindt. In een land waar de angst en wanhoop woont. Alles wat van waarde is weerloos. En al wat weerloos is zo fragiel. Ga met waardigheid om met die waarde. Want dat bepaalt de waarde van je ziel.
Het zit hem zo vaak in de kleine dingen. En liefde speelt altijd een grote rol, maar die ook weerloos is. En als je al die warmte mist, dan betaalt je hart vroeg of laat de tol. Maar nu kijk ik naar jou, mijn grote liefde, en de slaap speelt weer zijn spel met jou. Zo breekbaar als kristal, dat ik nooit breken zal, omdat ik dat mezelf nooit vergeven zal. Oh, alles wat van waarde is weerloos. En al wat weerloos is zo fragiel. Jouw liefde heeft voor mij de grootste waarde, want die bepaalt de waarde van mijn ziel. Oh, alles wat van waarde is weerloos. En al wat weerloos is zo fragiel. Jouw liefde heeft voor mij de grootste waarde, want die bepaalt de waarde van mijn ziel. Ja, die bepaalt de waarde van mijn ziel. Toen begon ik met Bonnie Sinclair. Die had ik ergens zien zingen in Zeeland. En ik maakte toen de eerste plaat met Bonnie voor Dureco. Toen kwam in die periode Freddy Haaien en Willem van Kooten. Willem van Kooten was de grote man van Veronica. En Freddy Haaien was een producer bij Polydor. Die deed onder andere de Golden Earring en Bonjour en wat dan ook. Die kwamen naar mij toe om te vragen of ik mee wilde doen. Want ze wilden een eigen productiemaatschappij beginnen, Red Bullet, die nog steeds bestaat. Maatschappij met nog steeds Willem van Kooten daar. Nou, ik hoefde niet zo veel na te denken, want dat leek me hartstikke leuk. Nou, mijn allereerste productie die ik maakte voor Red Bullet was Kom uit de bedstee, mijn liefste. Met Egbert Douwe. Dat was Rob Oud. Ik had net een liedje gehoord, Come to my bedside, my darling. Daar is de melodielijn van. Ik had gewoon een eigen melodielijn moeten maken eigenlijk achteraf. En ik maakte daar die achterlijke idiote tekst van Kom uit de bedstee, mijn liefste op. En ik maakte een orkestband. En in de GTB-studio. En ik bel Rob op. Ja, waar heb je dan? Ik zei, ja, dan moet je hier naar Den Haag komen. En dan kunnen we kijken en dan zing je maar in. Dus hij komt met Jan van Veen naar Den Haag. En hij hoort die band en hij ziet die tekst. En hij moest wel lachen om die tekst. Het is wel een belachelijke tekst. Ik zei, ja, dat vind ik ook eerlijk gezegd. Dus hij zingt het in en hij kon nog aardig zingen ook nog. Dus dat was heel snel klaar. We brengen die plaat uit. Iedereen bij Veronica, die vond het geweldig. En die zeiden ook nog van, ja, maar we moeten het niet overdrijven met draaien. Want het is een discjockey van ons, het is een collega. Maar na een paar keer draaien, dat was niet meer tegen te houden. De telefoon stond rood gloeiend met de platenmaatschappij. En in 2 weken tijd stond hij 1.
Hoe muzikaal actief ben je tegenwoordig nog? Stuk minder. Ik treed nog regelmatig op. Ik schrijf af en toe nog liedjes voor anderen. Onlangs nog voor Marian Berger. Marian Berger is in Nederland niet zo bekend, maar in België vooral aan de weg aan het timmeren. Maar vooral, ik ben net terug uit Duitsland, waar ik 4 dagen haar gast was, samen met Guy, haar man, in een 5-sterren hotel in Duitsland, waar ze gewoon op handen wordt gedragen. Ik vind dat, waar ik helemaal geen weet van had, maar dan zie je het maar weer eens dat je een carrière op allerlei manieren kan maken. En zij doen dat heel rustig en bouwen dat heel rustig op. Ik heb vorig jaar met José heb ik nog een paar songs voor de CD gemaakt en de single, nog een van de singles gedaan. En ik wil zelf ook weer, ik wil proberen voor mijn 75ste nog een CD te maken, maar ik moet weer mezelf dwingen om het te gaan doen, om songs te gaan schrijven. Jouw ogen hebben toverkracht en je glimlach geeft jou overmacht. Voor jou wordt zelfs de zon tot staan gebracht. Jij bent een wonder. Vriendelijk buigen bomen als een riet. Als jij voorbij zweeft lopen doe jij niet. En elke hond kwispelt als hij jou ziet. Jij bent een wonder. Ja, jij bent zo bijzonder. En ik weet, jij hoort bij mij, houdt van mij. Dat is wat je zei. En al word ik onder. Nooit meer kan ik zonder. Want elke dag zo'n wonder. Is dat geen wonder? Schuwe mussen eten uit jouw hand. En elke vrouw kijkt even naar jouw kant. Ja, alle kappers willen jou als klant. Oh, jij bent een wonder. Zelf heb jij alles niet zo tof. Maar even keek daar ook meneer pastoor. Naar de hemel lachte en liep door. Zag hij een wonder. Ja, jij bent zo bijzonder. En ik weet, jij hoort bij mij, houdt van mij. Dat is wat je zei. En nou word ik wonder. Nooit meer kan ik zonder. Want elke dag zo'n wonder. Is dat geen wonder? Want elke dag zo'n wonder. Is dat geen wonder? En ik weet, jij hoort bij mij, houdt van mij. Dat is wat je zei. En nou word ik wonder. Nooit meer kan ik zonder. Want elke dag zo'n wonder. Is dat geen wonder? Jij bent een wonder. Ja, jij bent een wonder.
Je bent al ruim een halve eeuw bezig. Ja. Is het nog altijd te doen om die originele invalshoek waar je altijd naar zoekt, om die te vinden voor je liedjes? Dat dacht ik bij die vorige cd die ik maakte, dacht ik dat ik dat ook niet meer kon. Tot ik erachter kwam dat ik dat nog best kon. En dat is nu ook weer zo. Ik denk, dat ik er nog niet aan begonnen ben, is omdat ik er bang van ben. Tot ik er weer aan moet beginnen, of tot ik een keer eraan begin. En dan, ik denk dat het dan vanzelf wel weer lukt. En ja, dan rolt het vanzelf wel. Dat was vroeger ook zo. Soms onder druk, omdat ik een plaat met iemand moest maken, maar ik had nog niks. En dan kwam de datum steeds dichterbij en op een gegeven moment dan vermande ik mezelf en dan schold ik mezelf rot en dan kwam het gewoon. En het is een cliché, maar het is ook vaak zo dat het schrijven van songs is voor 10% inspiratie en voor 90% transpiratie. Want je moet er gewoon voor zitten en gaan doen. En dan komt het vanzelf wel. Ik denk dat er heel veel producers in Nederland zijn die blij zouden zijn met 1 of 2 van die hits
die jij op je naam hebt, maar bij jou komt er geen eind aan. Ik noem bijvoorbeeld een Dr. Bernhard van Bonnie Sinclair, Don Mercedes met Rocky, Carolientje van Willeke Alberti, Bots heb je al genoemd, 7 dagen lang. Kan ik kikker van de kant afduwen? Ook nog Foxy Foxtrot. Like a Locomotion van Left Side. Hele grote hit in Brazilië en in Frankrijk geweest trouwens. Clap Your Hands van Bonnie Sinclair. Maar heb je een soort geheim dat je dat talent spotten, het goede liedje bij de goede mensen? Wat is de truc geweest dat jij zo'n imposante staat van dienst hebt kunnen opbouwen? Om een voorbeeld te noemen. Ik zit in Eindhoven op het terrasje. Er komt een straatzanger voorbij met een gitaar. Die gaat, staat op voor die terrasjes te zingen. En die zingt... Met een nassibal, la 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 la. En ik zit dat zo aan en ik denk, krijg nou wat. En die melodie, die ken ik. De dag daarna of 2 dagen daarna komt weer Harry van Hoof. Dat is mijn oude makker. Ik zei, Harry, daar moeten we een liedje van kunnen maken. Hij zei, ja, lijkt me hartstikke leuk. Morgenavond bij mij 2 kratten bier kopen en daar komen we wel uit. Pak mijn gitaar en ik zeg, nou, het ging zo. Met een nassibal, voor de rest hebben we niks. En ik zei, volgens mij moeten ze met een nassibal Lis heet opschrijven. En Harry, dus pak hem nog niet beet. Ja, opschrijven. Dus ik de derde reek, want mijn nassibal Lis heet. Nou, en zo hebben wij s'avonds dat liedje opgeschreven. Ik zei, Harry, er zit een middenstuk in. En zei hij, ja, zei Harry, en volgens mij zingt Willy Alberti dat nummer. Het is een Italiaans liedje. Ik zei, ja, we komen niet verder, weet je wel. En het was inmiddels 2 uur 's nachts. Zei hij, maar Willy Alberti weet dat wel. Ja, Willy met Harry, want Willy pakte op. Harry van Hoof. Dus Harry, zo die kreeg natuurlijk van, God, moet jij mij bidden? Nou, maar waar gaat het om? Nou kijk, ik zit hier met Peter Koelen. We zijn met een liedje bezig en dan gaat het zo. En dan zit een middenstukje. Dus Willy, moet je me daarvoor bidden? Weet je wel? Dus zo ging dat gesprek. Nou, uiteindelijk heeft Willy het gezongen. Dat bleek Una Marsheva, heet dat liedje. Dus Willy zong dat al jaren. Toen zeiden we tegen elkaar, waren we klaar, om 1 uur of 3 's nachts. En dan moeten we het opnemen. Toen hebben we de volgende dag de studio gebeld. In 10 minuten was het klaar. Toen zeg ik, ja, maar wie moet dat nou zingen? En toen kende ik al Polle Eduard. We hebben Polle gebeld en die kwam langs. En die zong het in. Ik zei, moet ook een beetje Brabants zijn, hè, jongen. Met een nassibal. Ja, oké. Dus Pol zingt het in. Breng het uit. Wordt een behoorlijk grote hit, wordt het met carnaval. Oh yeah! Je kent ze wel, want je kent mij ook. In de 30 en 1 lach. Zo een die denkt dat hij alles kan en vooral dat hij alles mag. Oh yeah. Maar mijn zoon van 8, het doet mij al bij zijn vrienden mijn oude heer. En soms daag ik hem uit voor het pingpongspel en dat win ik nog elke keer. Het kost hem weinig moeite, maar mij steeds meer. Je wordt ouder, papa, geef het maar toe. Ben er alles aan doen, maar je weet niet hoe. Je wordt ouder, papa. Ah, je wordt ouder, papa. Je wordt ouder, papa, geef het maar toe. Je bent nog snel, maar nog eerder moe. Je wordt ouder, papa. Je wordt ouder, papa. Oh yeah. En ik weet ook wel, ik ben een oude zak. Voor zo'n jochie van een jaar of 8. Die na een lange reis alleen aan je wacht. Wat heb je voor me meegebracht? Ik tel wel mee in het café, want dan swing ik nog als een trein. Net als de rest, die net als ik, geen 20 meer kan zijn. We zijn de dorst en de babbels groot, maar de daden klein. Je wordt ouder, papa, geef het maar toe. Ben er alles aan doen. En dan komt ie. Je wordt ouder, papa. Yeah, je wordt ouder, papa. Je wordt ouder, papa, geef het maar toe. Je bent nog snel, maar nog eerder moe. Je wordt ouder, papa. Je wordt ouder, papa. Yeah, yeah.
misschien wat negatief. Maar deze jongen maakt nog hoge sprongen. Want hij wordt wel ouder, maar blijft steeds even lief. En ik voetbal mee 1 keer per jaar voor de meiden van het bedrijf. Je blijft maar lachen als stortje in, al ben je dagenlang stijf. Oh jee. Heel veel praatjes op kantoor, je zegt het recht volgens de raap. Maar als een stroopbal val je s'avonds slaap, voor de kleuren tv in slaap. Tot het ruisen s'nachts van dat ding je wakker maakt. Je wordt ouder, geef het maar toe, en dan op, laat horen jongen. Je wordt ouder, papa. Die ouder, ouder, papa. Je moet je Nederlandse taal kennen.